Elke dag nemen zo'n 3000 mensen het spoor van Ljouwert naar Haas en van Haas naar Ljouwert, stappen uit of op bij een van de tussenlezende haltes. Werkvolk, squallenbeen, of het binnen toeristen die via Haas terug naar een van de eilanden reizen. Na week maandag is het op de dag al 150 jaar lang dat dit spoor in gebruik nam werd. 14 oktober 1863. Het weer de eerste spoorverbinding die in Friesland online werd. Deze week stap ik op de trein en wil me verrassen laten door de mensen die ik zien kom. Bedoeling is om meer over dit spoor en de geschiedenis ervan te weten te komen, maar het moet er ook wel van afwijken. Het gaat me meer om de verhalen die eromheen hingen dan om historische feiten die ik wel in boeken te vinden is. Ik zal verst mensen zien komen die me helpen kennen en willen. De meesten, ik ken het ze vreegje. Ik heb de moeder en camera bij me. Wil je er graag wat toe wil weten? Ja. Dan moet je maar even mooi komen. Ik ken wel iemand die er een prottig van weet. Dat is een van de mannen die prottig weet hierover gaan. Hij is er net. Brommertjes bij. Cor de Vries. Cor de Vries. Die weet het Oké. En die moet er meer van weten. Ja, die weet een prottig van Haas. Het begint goed beter, maar ik heb gelukkig wat voorwerk dien en weet dat in het Hannemehuis, het museum van Haas, een tentoonstelling over het spoor is. Dit is van voordat die spoorlijn begon. Dus Ja. de verwachtingen in het midden van de 19e eeuw waren veel groter dan wat uiteindelijk gerealiseerd is. Fantastisch gebouw, hè? Ja, het zit een beetje tussen station Groningen en het Centraal Station Amsterdam in qua omvang, denk ik. Tegelijk met de spoorverbinding komen er ook stationsgebouwen die nevens mij met het idee bouwt binnen dat ze voor de eeuwigheid steen blijven zoenen. Voor het station van Ljouwert en Haas kan dat nog uitkomen, maar de oren die van Frenscher, Dronriep en Doinem lezen al lang bij een soort boer in een puinreed. Er binnen alleen nog maar foto's van. Ja, op het moment dat die panden of die stations hun functie verloren hadden en het teruggebracht tot een halte, ja, dan wil je ook het onderhoud niet meer. En er zijn wel plaatsen waar er een restaurant in gekomen is of waar mensen zijn gaan bewonen. Maar dat is bij deze dus helaas niet gebeurd. Het is een liedse maar mooie en sfeervolle tentoonstelling in het Hannemehuis. Waarom ren ik nog even bij die Cor de Vries langs? Zijn brommeke is er nou vol, maar zelf is hij weer hard op. Morgen nog maar eens bezieken.